Oké, we zijn hier bij de laatste avond in Skatepark Amsterdam. En wat beter dan mensen vragen wat hun beste herinnering was aan Skatepark Amsterdam. Dus een selectie bij deze. Kom. Mitch, ja je weet toch, alles lekker. Lekker gaan, homo cola. Oké, wat zijn jouw beste herinneringen aan Skatepark Amsterdam? Dat ik mijn vrouwtje hier heb ontmoet. Ja, wauw. Slecht, maar ja. Toch. Hoe romantisch. Hoe romantisch. Ja, dat. En verder DMM's, alle DMM's, alles wat hak. Heel veel, ik word emotioneel hiervan. Wauw. Er zijn echt heel veel goede herinneringen, ik weet niet man. Moet ik even over nadenken. Hoe lang denk je dat het duurt voordat er een nieuw skatepark is? Goeie vraag. Twee hele goede vragen. Maximaal 2 jaar, ik hoop niet langer. Want dan is het gewoon, ja, dan is het gewoon kut. Maar ik hoop natuurlijk gewoon binnen een jaar, een paar maanden. Ik weet het niet. Ik moet het aan jullie vragen. Ik kom heel dichtbij staan. Nou, dat vind dat ik is zo... heel sexy. Wat heb je gegeten? Ik heb altijd goede herinneringen, het maakt niet uit. Het was altijd leuk hier. Altijd leuk? Altijd leuk. Het is gewoon je thuisbasis. Wat een schatje is het ook. Heb je al nagedacht over vraag 1? Moet ik maar één goed moment. Dat mag ook meerdere. Maar wat zijn jouw beste herinneringen? Ik bedoel, je hebt hem gewonnen. Ja, Amsterdam sowieso. Dat is sowieso, die zit er sowieso bij. Maar ik heb daarnaast ook hele mooie herinneringen hier hoor. Niet alleen van die contest, maar ook hele, ja wat nog meer. De eerste keer dat ik hier kwam, toen was ik 12 denk ik, of 11 misschien zelfs. Toen ik hier voor het eerst keer kwam, toen, ik weet niet, dat was gewoon een heel mooi moment. Het was echt vet. Voor mij voor het eerst naar Amsterdam en dan naar zo'n groot skatepark. En was toen NK Rookie of zo. Dat vond ik heel erg cool. Maar natuurlijk dit jaar Amsterdam M. Ja, dat is gewoon een droom die waar komt. Ja, dat is heel mooi om te horen. Bedankt. Skate ze lekker. Geniet nog nu dat het kan. Wij gaan weer andere mensen stalken. Klote, hè? Ja, zeker. Absoluut. En nu? Ja, en nu? Ik is even rouwen, denk ik. Hoe gaat dat nu met Bart? Ik denk dat Bart lekker in ieder geval in Utrecht gaat skaten. Utrecht, dat is wel ver weg. Dat is zeker ver weg, ja. Maar de OV-kaart, zeg maar, de kortingpas is al aangeschaft. Dus het wordt veel treinreizen voor hem. Dave Dudley in de house, yeah. Jij wou die minirem kopen, toch? Ja, alleen dan moet ik meer zwart bijbeunen. Maar dat maakt niet uit, maar het komt vanzelf allemaal wel goed. Wat zijn jouw beste herinneringen aan het skatepark Amsterdam? Gewoon de goede vibe die er hangt tussen iedereen. Dat is toch wel alles waar op heel de scene gebouwd is. Gewoon de gezelligheid, de mensen, kids die gewoon kankerhard gaan in dit park. Oude gasten die op dinsdag gewoon met elkaar hangen. Het is niet, je kan geen één moment beschrijven, het is het hele ding in zijn geheel. Het is gewoon... Dat kan niet overal, en wel hier in Amsterdam. En daarna gewoon op het moment misschien toch wel even wat minder. Sorry voor jullie, maar het is gewoon tering hard hier. Sorry Den Haag. Ja, sorry. Hij kan het. Oké, ik kom wel slopen. Gezellige dagje. Ik ben vrij volgende week. Kik gek. Come on. Come on, dat is een kutvraag. Cliché antwoord, maar toch... Het mogen meerdere, hè? Toch een DMM, denk ik. En het feest voor Klaas, Individual Industries. Fuck still alive. Haha. Fuck 2006, 2007. En de DMM's. En buitenland alles. DMM. Sinds jij er was. Haha. Oh. Dit knippen we gewoon eruit hoor. Fuck yeah, dude. Doven de gekken. Hier blijven. Wat zijn jouw beste herinneringen aan het skatepark Amsterdam? Beste herinneringen aan het skateboarden... Mogen er meer zijn, hè? De biertap en de gewoon tapinstallatie telt ook mee. Het eerste waar ik op het pontje hier naartoe nemen. Dat je de pont, een boot... Hè? Dat je een boot hier naartoe neemt.
dat je na die boot binnen 1 minuut in het skatepark staat. Dat is toch te gek? Ja, super. Vanuit Centraal Station Amsterdam. Dat is toch ongelooflijk. Maar er gaan de geruchten rond, hè. De reden dat jij in Amsterdam bent gaan wonen is omdat het skatepark Amsterdam was. De reden waarom ik in Amsterdam ben gaan wonen is inderdaad het skatepark Amsterdam. Als je een schatting moet doen, hoe lang gaat het duren voordat er weer een indoor skatepark komt in Amsterdam? Zoals dit? Nooit. Een schatting 0,0. 0,001. Wauw. Maar misschien een betere? Een betere? Min 0,0345. Nooit een betere plek dan dit. Heel jammer dit. Chef Broom. Kom op. Kom op, schatje. Kom op. Wahib Hafsawi. Wauw. Ja, skateboard gaat weg. Ja, dus? En nu? Ik heb hier leren skateboarden. Ik heb het gedaan, maar... het is een hele grote uitdaging dat je niet aangehouden wordt door de politie of wat. Nee, ik ga gewoon door. Kijk. Boksen houden. Sick. What's up? Van jou is gewoon een wheelieblok toch eigenlijk al genoeg of niet? Ja, maar het skateboard ben ik uiteindelijk gewoon opgegroeid. Afgelopen 6, 7 jaar ben ik gewoon hier. Ze zijn elke week wel geweest. En nu is het fucking jammer dat het voorbij is. Maar ja, mensen die geld hebben, moeten altijd de beste plek hebben uiteindelijk, toch? Toen het net was gebouwd, er waren nog niet zoveel kids. En er waren altijd alleen ik, Dylan, Thomas, Tommy Sanders zoals altijd. Tommy Sanders, joh! Liefde naar Tommy Sanders. Ja. Altijd gewoon hier als enige aan het skaten s'avonds. Gewoon alleen maar drukken oefenen. En ja, nou, alles is eigenlijk gewoon een goede herinnering, want het was gewoon een hele mooie tijd. En ik vind het heel jammer dat het voorbij is. Jammer dat het voorbij is, ja, sorry. Ze zijn thirsty. Is hier misschien snel op? Jongen, ja, ik kan er ook niks te doen. Maar, jij staat hier vanavond achter de bar, laatste avond. En nu? Vakantie. Wat zijn jouw beste herinneringen, mogen er meer zijn, aan het skatepark Amsterdam? Nou, niet het salaris. Nou ja, fuck man. Is er niet, heb je even? Al die evenementen, personeel, in ieder geval de crew. Ja, zoals we met elkaar omgingen. En dan de brandende vraag. Wanneer hebben we een nieuw indoor skatepark in Amsterdam? Ik hoop volgend jaar nog. Ja, volgend jaar moet wel lukken. Maar dan nog wordt het een hele opgave. Gewoon keihard werken. Ja. Keihard knokken. Volgend jaar duurt nog even, maar ja, volgend jaar. Ik hoop echt volgend jaar. Er komt gewoon deel 2, man. Fuck it. Gewoon deel 2. Skatepark Amsterdam 2.0. Gaan we gewoon nog een keer doen. 2.0! Fucking kut. Laatste avond. Ja, nog even gebruik maken. Eentje, ik denk dat we elke maand een wedstrijd moeten organiseren. Want we zeggen niet waar, maar in de stad. Op een plek waar we niet mogen skaten. Elke maand. Ik hoor hier een... Skaters moeten erop komen, gaan we daar skaten. Ik hoor hier een mogelijke samenwerking van Flatspot. Flatspot? Ja, nee, we hebben Flatspot. Flatspot.nl, zeker, checken. Dit was Skatepark Amsterdam. Bedankt voor alles. Ik hoop dat Amsterdam snel weer een indoor skatepark gaat krijgen. Zodat ik weer uit de WW kan komen. En weer een beetje een baan kan krijgen. Wij gaan met Flatspot gewoon keihard verder. Ruik je later!